Ja, zeker. We moeten vogels voeren. Dat vinden jullie toch mooi, of net? Hé? Ja, we gaan de deur in. Ja. Ja. Hoor eens, ze hebben honger. Ja, nou. Oh, goed zo. Nou, iedereen. Ja, moet eten, hè? Ja, dat is mijn assistent, dat ben Ben. Paken gaan we voeren? Ja, zeker, joh. Nou, ik heb verschillende grote vogels. Koningspakketten, grote Alexanders, derbies en wat valpakketten. Dat zijn mijn favoriete vogels. En waarom haal je ze? Ja, omdat ik van jong al een beetje met vogels beginnen. Nou, en in de familie van mij al die vogels. En zo ben ik begonnen met vogels. Nou. En wat vind je er zo mooi aan? Nou ja, lawaai. Ik vind lawaai mooi. Nou, en ze kennen heel goed, ze vernemen direct wat een vreemdeling is. Nou, en dan komen ze gewoon bij me en nou ja, dat vind ik mooi. Maar jou vindt het lawaai mooi? Ja, ik vind het lawaai mooi, het is nooit te volgen. Sommigen die erger dan, maar die vrouw weer net zo. Maar ik vind, nou ja, het is mijn hobby, dus dat vind ik mooi. Wat vind je jou nou van jouw man zijn hobby? Hij had een hele mooie hobby. Ja, we zijn het er allebei dat we het allebei wel leuk vinden. En daar zijn we voor. Nou zei jouw man niet al, jou bent net zo gek van het bloed. Nee. Nou, dat is maar voor één perke vogels. Ja, soms is wel eens lastig natuurlijk, want ja, dan ben je zelf boeten en dan ben ik constant bezig. Och. Wat is er? Hé. Wat net zo lawaai. Hé. Wat Is het direct wel eens stil in de tuin? Nee. Nee. Zie je al, als je in boeten komen, dan is het heibel. Nou ja, dat denken ze altijd maar dat ze voorkrijgen, maar zo werkt dat net. En hoe laat morgens begint het bloed? Nou, ik laat ze pas los om jong worden. Ja, want ik ken net dat om 4 uur de vogels eruit is in hun buurten, want de overburen, en die zei ik, nou, ze waren ook weer vroeg. Sindsdien heb ik ze geleerd, jongens, binnen om 10 uur en 's morgens om jong worden er net weer uit. En soms 9 of zaterdag om uur of 10. Ja, het zit wel, omdat hij nou thuis is, dus dan ben ik wat laten boeten. En dan, nou ja, dus ik voor de buurt, dan houden de buurt ik een beetje. Hè, de meeste mensen die nachts in staan of zo. Dus daarom doen we dat nou ik. Maar dat hij de vogels leert? Ja. Dus ik had gewoon een van het bestuur van mij van vroeger. Die ook altijd leert. Ze moest altijd zwaaien, ik klap in de handen. Nou, en dan de eerste keer dat ik net, dan vang ik ze en dan klap ik. Nou, en nu is het, als ik aan de rand kom, het eerste wat ze door ik klap en dan hier ik al naar binnen. Dat is ver, dan sluit ik ze op en dan kun je er net weer uit.